In deze pastorie in Twieslerheide worden van helerwijs augustus uit 10 Oekraïense vluchtelingen opvang. Inwoners hebben geen mogelijkheid gekregen om haar een mening daarover te delen. Dit is zoals het is. Ik kan het ook niet mooier maken dan het is. Het is gewoon, inderdaad, de mededeling is het. Maar ik kan het niet geriefelijker maken of comfortabeler verplaatsen voor belang. Half augustus worden 10 Oekraïense vluchtelingen hier opgevangen. Ja, en dat is het. Gemeente, gemiste kans. Er is geen ruimte geweest voor inspraak, want we hebben heel nadrukkelijk de keuze gemaakt. Als we het hebben over kleine locaties, en dit is een locatie van 10 Oekraïense vluchtelingen, dan doen we geen grootschalig participatieproject. En dat is ook niet gek, want dit is al de 7e locatie waar we op deze manier, op een kleinschalige manier, vluchtelingen opvangen. Doch vindt het plaatselijk belang van de heide het een kwalijke zaak dat er net jeder communiceren is over de beslissing. Je weet het net jeder als ze wolken binnen, als je weet, waar gaan we het door? Waar gaan we het door? Wat voor mensen komen hier? Ja? En wat wordt verwachten van de mensen? Gemeente, wees daar transparant over. Vertel dat. Maar als je niks vertellen, dan krijg je de wildste verhalen en reacties. Want men weet net correct wat er bad. Dat hier men voorkomen matten en voorkomen kind. Maar als je net hier en transparant bent, ja, dan wordt maar de bevolking dan wel net denken. Waarom moet het zo steken? De wethouder verwacht het uiteindelijk wel dat de inwoners positief reageren op de komst van de vluchtelingen. Ik denk dat 10 Oekraïense vluchtelingen, dat als je kijkt naar aard en schaal, dat het zal passen bij Twijfselheide. We hebben vergelijkbare ervaring op 6 andere locaties en dat gaat hartstikke goed. Eigenlijk zie je dat gewoon de Oekraïense vluchtelingen gewoon integreren in het dorp. En ze worden ook heel gastvrij opgevangen. En ik weet zeker dat het ook in Twijfselheide gaat gebeuren. Nou, ik wil het woordje dumpen net nemen, maar ze worden gewoon pleet. Ja, ja, maar doordat hier ben transparant, mij de meerskip. En dan ben ik er wist van dat ik geen probleem meer aanstel. Maar vertel het verhaal. Waar gaan we toe? Waar komen je? Wat voor soort mensen ben dit? Ja? Doch dat nou. Maar doch het net stiekem. En het viel nou als een slag bij helder hemel. En dat komt altijd verkeerd over.